Het gras is altijd groener bij de buren, of in dit geval bij de boeren. Maar dat wil niet zeggen dat het goed is voor de natuur. Toch, Harry? Nee, dat klopt. Als Limburgs Landschap hebben we een andere doelstelling dan de boeren. Dus voor de boeren is dit prima gras. Ja. Dan doet de melkgif van de koe doet het er geweldig op. Maar je kunt je voorstellen als je hier rondkijkt. Je gaat hier in dat gras kijken. Ga maar plantjes zoeken, ga maar beestjes zoeken. Ja, je ziet eigenlijk maar één soort. Dat is Engels raaigras. En er loopt dus een ree doorheen en er vliegen zo zwaluwtjes overheen. En dan heb je het eigenlijk wel gehad met het leven wat in zo'n grasveld zit. Ja. Dus jullie zien liever een ander gras? Wij zien liever een ander grassoort met andere grasvelden, weilanden met veel meer variatie erin. En veel meer planten- en diersoorten erin. Gaat soepel, hè? Ja, nog wel. Zo. Nou, een duidelijke scheidslijn, hè? Delen maaien we niet, zodat daar de verschillende planten gewoon door kunnen bloeien en groeien. Maar ook insecten die hun eitjes op die planten leggen. Ja, als je het maait, dan ben je het kwijt. Ja, en als je het 6 keer per jaar maait, dan ben je het helemaal kwijt. Dan blijft er echt helemaal niks van over. En als je hier naar beneden, naar de grond kijkt, je ziet gewoon 5 of 10 of 20 verschillende plantensoorten. Ja. En als je dan tussen het gras gaat kijken, ja, dan zul je ook zien dat er gewoon ook veel meer leven in zit dan in een productiegrasland. Nou, dan maak ik hier een stukje open en dan dat is wel leuk om te zien. Ja. En ik zag hier net al wat beestjes krioelen, maar ik zie hier ook een muizengaatje die hier onder de bodem in gaat. Dus je ziet hier gewoon een gaatje lopen. En de muis is die thuis? Het zal een veldmuis zijn. En wat je hier ook al ziet is dat er toch verschillende kleine beestjes, als je even gaat kijken, dan zie je een klein spul rondkrioelen. Ja. Ja, en als het dan weer te lang open, dan zijn ze allemaal weg en dan gaan ze weer naar het volgende plekje. Even de dekking opzoeken, want dat vinden ze helemaal niet leuk dat ik er open maak. En je hebt zoiets als mei niet, hè? Dan mag er in de maand mei niet gemaaid worden. Wordt dat al gevolgd door veel mensen? Er zijn verschillende mensen die dat doen. Eigenlijk zijn het er nog te weinig. Maar dan gaat het vooral om maai mij niet en doe dat in de tuin niet. En maai niet in één keer een hele berm. En zelfs maai niet in één keer een heel weiland zoals hier. Maar faseer dat, laat de stukjes overstaan. Ja, en die komt er ook vanzelf uit. Je bent ernaar op zoek en hij gaat op je broek zitten. Die zitten hier op dat gras. En die hebben gewoon de tijd nodig om in van dat gras te eten. En op een gegeven moment van rups naar pop te gaan. En als ze pop zijn, dan gaan ze wel onder op de grond zitten. Dan is het niet meer zo heel erg als het weggemaaid wordt. Ja. En je kunt je ook wel voorstellen als je hier met een maaier van 9 meter breed overheen gaat, dat alles in één keer weg is. Dat voor dit soort beestjes niet leuk is. Nee. En dat als je dat rustig aan wilt doen en veel variatie wilt hebben, dat je dan eigenlijk een zeis moet hebben. Dus als je dit met een zeis zou maaien, dat gaat gewoon heel langzaam, dat gaat rustig. Deze beestjes kunnen wegvluchten. Je doet nooit alles in één keer. Dus dat geeft wel een variatie die je eigenlijk als je een maaibeer hebt, is de zeis eigenlijk het mooiste om mee te maaien. Dus je zou het liefst hebben dat al het gras wat jullie in beheer hebben, dat het met de zeis gedaan zou worden? Nou, dat zou heel leuk zijn, maar ik denk niet dat het haalbaar is.